Nee, ik ben het er niet mee eens. Nee. Oké. Okay. Ik ben het er niet mee eens. Dat kan. We gaan... Bij de volgende keer twijfelen wil ik antwoorden. Yo, leuk dat jij naar KookTV. Ik ben Bradley en afgelopen woensdag heb jij kunnen zien dat we geschiedenishuiswerk gemaakt hebben samen met Martijn en Jasper van het kanaal Spreekbeurt. Heb jij die video nog niet gezien? Klik dan eventjes hier zo op het informatieknopje. En er zijn natuurlijk nog veel meer beelden geschoten, zoals bloopers en andere leuk beeldmateriaal. En daar ga je nu naar kijken. Nee. Omdat heel veel dingen in de geschiedenis zijn gebeurd die ervoor zorgen, die ervoor hebben gezorgd dat wij leven dat zoals wij in de wereld nu leven, zoals leven zoals die nu is. Hey, laat mij maar zeggen hoe ik hem zelf wil. Oké, dat is mijn leven. Oké. Okay. Dat mogen jullie lekker gaan maken. Succes! Hey! Jeroen, loop niet zo te gapen, je hebt je al verslapen. De ruimte. Lekker man. Je mag even terug. Ja, je moet even een beetje op een leuke, vrouwelijke manier deze kant komen lopen. Oh ja. Nou ja, als het heel vrouwelijke pas is dan... Wie is de eerste persoon die op de maan is geweest? Neil Armstrong. Ja. Dat is die fietser toch? Dat is toch? Ja. Moet je kijken, wat is Armstrong? Lens. Hey Lens, dat is Armstrong. Ja, nee, inderdaad, ik moet hem goed rekenen, al is het niet helemaal zeker. Er zijn wel complottheorieën over, om daar maar even op in te haken. Moet je even een stuk geheim kijken? Dat is een In welk jaar viel de Berlijnse muur? 1987. Dat is niet goed. Oh. Dat is rustig. Ja, sorry. Als je een fout antwoord geeft, dan word ik altijd een beetje... Helemaal lijp. Een aanval. Ja. Hoor je dit geluid, dit? Oh, ja, dat is jouw, zeg maar, ik vind dat geluid zo naar. Een fout antwoord. Wanneer is het eerste YouTube-filmpje online gegaan? En wat filmpje was dit? Het was Me at the Zoo in 2005. Oh, dat weet je dan weer wel. Me and Zoo? Me at the Zoo. Zoo. Me and Zoo staat hier. Ja, Me and Zoo. Het is Me at the Zoo. Ja, maar dit is iets heel anders. Me hier... and en Sue. Sue. Als in ik en Sue. Ja. Nou, mondeling gaf je wel het goede antwoord, dus ik geef hem het voordeel van de twijfel. Halve punt. Nee, hele. Nee. Half. Nee, hij heeft het wel goed. Hij heeft het niet goed. Er staat Me and Sue. Het is iets heel iets anders als Me at the Zoo. Hij mag het nu mondeling mag je toelichten en dan vind ik dat hij het goed gedaan heeft. Nou, dus ben ik het niet over eens. Als hij dit had ingeleverd en we hadden het schriftelijk na moeten kijken, had hij iets fout gehad. Maar hij geeft het nu toe wat het was. Hij heeft het verkeerd opgeschreven. Ik ben het er niet mee Waarschijnlijk eens. Waarschijnlijk heeft hij dit zelf niet opgeschreven. Nee, ik ben het er niet mee eens. Nee. Oké. Okay. Ik ben het er niet mee eens. Dat kan. Bij de volgende keer twijfelen wil ik antwoorden. Nee, bij volgende keer twijfelen wil ik antwoorden. Dat is wel zo eerlijk. En met A. Wij zijn samen een leraar. Vond jij dit nou een hele leuke video? Geef natuurlijk eventjes een duimpje omhoog. En heb jij de video nog niet gezien van afgelopen woensdag? Klik dan eventjes hier zo. En wil je de video zien van de Fresh Chicks? Klik dan eventjes hier zo. En abonneer op KookTV. En dan zien we jullie de volgende keer. Doei!